Vroeger had je verschillende cirken. Zodat ze weer aan zo'n cirk kwam en ook heel het dorp dat wij zien. En ze had verschillende cirken. Ze had grote cirken, believen en olifanten en tijgers. Dat was never die kant, dat was meer voor in Brussel en zo in die grote steden. Maar hier worden dan van die kleine cirkjes. Dat was een geitje dat op zijn achterste peutjes kon schaaren. Of een hondje dat een peutje kon geven. Of een kat die er ook door over een koot kon dazen. Meer woorden. Maar ja, die mensen verdienden door bijna boterham. Maar op een moment, hij door een zekere Gert Verhulst gezien dat door iets bij verdiend wordt bij een hond die kunstjes kost. Ze doen een hond die kost klappen. En Gert die leerde die hond klappen. En die vertelde nog wat je wou. Ze had er een verhaal van. En op de lange listen, als die een hond vaal wordt, die nam ze bedien en die stak ze in het wasmachine. Maar toen zei Gert in zijn eigen uit, nou heb ik al een hond die kan klappen, nou ga ik mij nog 3 verken zoeken die kunnen daas. En een vonk de 3 biggetjes uit. K3. En bij K3 toen is er heel het land bij afgegaan, al de zolen hebben die gehad. En Gert, die aan een speciale band bij die mitsjes. Toen wordt erbij dat er van binnen en van buiten kan. Natuurlijk, die vrouw, die begon toen nog allemaal een waterdam te krijgen. En dan vulde wel een zin afverdienen, ook dan de rijden. En dan wordt het K2 zoek K3. Maar ja, uiteindelijk worden die alle 3 een kilometriek rond. En die zaten zingen ook door in een hangar bambaasjuiver. Nou, zoveel jaren. 10 keer in zijn eigen miljard is die nog zo'n K3 nog 3 onder die bas. Ik ga daarbij op tournee beginnen te gaan. En die deed 3 onder die bas uitgehaald. En die deed terug wat gesmeerd dingen en door. En hij die terug een show van die gemak. Heel het land, ik weet Sportpaleis, ik weet niet weet ik voel tot in Holland giet er bij die 3. Chillen zit gekocht, hè. Maar we hebben een K3, hè. K3 in grondverf. Kathleen. Caries. En Kria. De teksten vind je in de boekjes. Vul nog allemaal terug 16 jaar. En zij gaat volle boost mee bij K3. Hittegolf en dat klier, zie het leuk langs alle kanten weestaan. En weer allemaal te geven. Hittegolf onder klier, terug naar langs alle kanten weestaan. En ons liedjes te krijgen, boomkrankjes, gerapsel en vergaasjes, verplasjes, dat zijn de symptomen. Ik heb last van mijn hormonen. Menopauze die menopauze die menopauze die menopauze. Een andere vrouw, een jongman zelf. Ik begin het al te kennen. Ik voel me toch net zo goed van binnen. Boomkrankjes, gerapsel en vergaasjes, verplasjes, dat zijn de symptomen. Ik heb last van mijn hormonen. Menopauze die menopauze die menopauze
klein, we spannen zo erin. Mijn kleine doen al pijn. Van in het begin, welk masker zie het zijn. Nou en nou door. Vergeet de choreo, ik ben zo slecht gezind. Waar kun daarna en dan nog al die wind. Ontsnap niet al te gaan, welk masker zie het zijn. Nou en nou door. Vergeet de choreo. Van Kottebos tot op de Leigenwijk kom weer naar op tournee met onze nieuwe show. Van Kottebos tot op Steenaarberg, want we doen er liever, we zijn toch zo blij. Hand in hand, komt in brand, we zijn echt ambetant. Hand in hand, komt in brand, we gaan zo door heel het land. Hand in hand, komt in brand, we zijn echt ambetant. Hand in hand, komt in brand, we gaan zo door heel het land. Yo.